Het station waar de oorsprong ligt van het, Smurfenlied. Echt waar, let maar op. Dit is station Elst. In 1879 werd de spoorlijn tussen Arnhem en Nijmegen geopend. De plannen waren er al eerder, maar omdat de Rijn en de Waal overgestoken moest worden en hiervoor gigantische spoorbruggen gebouwd dienden te worden, duurde dit tot 1879. Dorpen die aan die lijn lagen kregen ook een stopplaats, waaronder Elst. 3 jaar later, in 1882, kreeg de lijn een aftakking op een nieuwe spoorlijn van Arnhem naar Geldermalsen via Tiel, de Betuwe-lijn. Deze aftakking kwam te zitten bij het station van Elst, waardoor dit uitgroeide tot een belangrijk spoorwegknooppunt in de regio. Er werden zoveel goederen over die Betuwe-lijn vervoerd dat er bij Elst ook een groot rangeerterrein aangelegd werd. Omdat hier een rangeerterrein lag en het station ingericht was op het makkelijk overladen van goederen, vestigden steeds meer bedrijven zich rond het station. Iets wat goed was voor de groei van Elst. Omdat dit station in enkele jaren uitgroeide tot een belangrijk knooppunt, moest er ook een heus stationsgebouw komen. Het oorspronkelijke stationsgebouw van Elst was ontworpen in de kenmerkende stijl van die tijd, een eenvoudig functioneel ontwerp met een vleugje neoclassicisme. Het was een klein gebouw, maar voldeed aan de reizigersaantallen van destijds. Het had de klassieke kenmerken van een stationsgebouw uit de 19e eeuw, met een wachtruimte, een loket en enkele faciliteiten voor het laden en lossen van goederen. Op dit station was Wilhelmus Arnold de Skardner de stationschef. Hij kreeg later een zoon die op het station werd geboren, Pierre Cardner. En Pierre zou later bekend worden als vader Abraham van het Smurfenlied. Misschien kwamen die in het station van Elst dus wel uit de waterkraan. Maar ik denk van niet. Rond de jaren 30, met de opkomst van de auto en de vrachtauto, begon de rol van het station van Elst te veranderen. De vraag naar spoorvervoer, zowel voor goederen als reizigers, naar de dorpen nam af. Het station van Elst begon aan belang te verliezen. De prioriteit van grote spoorwegmaatschappijen verschoof naar de hoofdlijnen en stations in steden als Nijmegen en Arnhem. In de jaren 50 had NS het moeilijk. Overal in het land liepen de reizigersaantallen terug en ook het goederenvervoer per spoor liep nog verder terug. Station Elst werd toen teruggebracht tot een simpele halte. Het had geen belangrijke overstapfunctie meer. De jaren erop liep het gebruik verder terug. Er werd niet meer in het station geïnvesteerd en ook het onderhoud liep verder terug. Het stationsgebouw verloederde en werd in de jaren 70 gesloten. Het verouderde zichtbaar en werd in 1980 uiteindelijk ook gesloopt. Het station werd oorspronkelijk geopend door de Nederlandse Rijnspoorwegmaatschappij. Al in 1890 werd het overgenomen door de Staatsspoorwegen. Die gingen in 1938 over in NS en die rijdt er tot op heden. De oostelijke Betuwe-lijn, de lijn van Elst naar Tiel, werd in 2007 afgestoten door NS. Connection nam de treindienst vanaf dat moment over tot 2012, waarna Arriva de treindienst op die lijn ging verzorgen. En zij doen dit nog steeds. De komst van het station gaf Elst toegang tot snellere en efficiëntere transportmogelijkheden. Dit was vooral belangrijk voor de landbouwsector, aangezien Elst midden in de Betuwe ligt. Een vruchtbare regio bekend om haar fruitteelt. Dankzij het station konden producten zoals appels, peren en kersen sneller naar andere delen van het land vervoerd worden. Hierdoor groeide de lokale economie en Elst ontwikkelde zich tot een belangrijk centrum voor landbouwproducten in de regio. Het station maakte het voor bedrijven aantrekkelijk om zich in Elst te vestigen. Vooral bedrijven die afhankelijk waren van transport, zoals handelaren en distributiecentra, vestigden zich in de buurt van het station. Hierdoor ontstond er een industriële en commerciële zone rondom het station, wat weer zorgde voor meer werkgelegenheid en economische activiteit in het dorp. Met de treinverbinding ontstond ook vraag naar woningen dicht bij het station, vooral van mensen die pendelden naar werk in Arnhem of Nijmegen. In de jaren na de opening van het station breidde Elst zich dan ook steeds verder uit.
Het dorp kreeg een grotere bevolkingsgroei en een breder aanbod aan voorzieningen zoals winkels, scholen en zorginstellingen die nodig waren voor de nieuwe inwoners. Rond de eeuwwisseling werd besloten dat het verloederde stationsgebied toch weer een nieuwe impuls verdiende. Er werd opnieuw geïnvesteerd in het station en zo volgde een gemoderniseerde halte. Alle sporen van het oude emplacement waren inmiddels weggehaald, alleen de 2 doorgaande sporen tussen Nijmegen en Arnhem lagen er nog. Toch werd er in 2017 een nieuw kopspoor met perron in gebruik genomen voor de afwikkeling van treinen richting Tiel. Dit in verband met de toenemende drukte op het spoor en op het station. Station Elst illustreert goed hoe veranderende vervoerspatronen en infrastructuurbeslissingen een station kunnen laten floreren, maar ook langzaam kunnen doen afglijden tot een eenvoudige halte. Het station blijft echter een belangrijke functie vervullen voor reizigers in de regio, al is het knooppunt van weleer verleden tijd. Over welk station zou jij een reportage willen zien? Laat het ons weten in de reacties en abonneer je meteen even op ons kanaal om geen station over te slaan.